Deskundigen zeggen, investeer in hulp bij rouw, want dat bespaart veel ellende en geld. Je staat op een punt, op dat moment dan sta je stil. Dan heb je rouw en dan is het moeilijk om verder te gaan. En verder in deze Zeeland nu. Witte Wereld zorgt vooral voor plezier. En maak kennis met ons nieuwe handbaltalent. Goedenavond. Deskundigen en hulpverleners vinden dat gemeenten rouw en verlies serieuzer moeten nemen. Dat zou volgens hen een hoop ellende, verdriet en veel geld aan zorgkosten besparen. In Zoutelande loopt een proef met gratis rouwbegeleiding. Goedemorgen, mevrouw Minderhout. Lianne Minderhout is op bezoek bij de 81-jarige Lau Dekker in Zoutelande. Hij verloor zijn vrouw Corrie. Lianne begeleidt hem in zijn rouw- en verwerkingsproces. Dit keer stelt ze vragen via speciale kaartjes. Denkt u dat de ander nog meekijkt? Dat heeft me natuurlijk verder geholpen, want je staat op een punt. Op dat moment dan sta je stil. Dan heb je rouw en dan is het moeilijk om verder te gaan. En daar heeft mevrouw Minderhout me geholpen om die stap te zetten dat je uit dat kringetje komt. Heeft u nog in het werkboek gewerkt? Lianne heeft tijdens haar studie voor professioneel rouwbegeleider stage gelopen bij de huisartsenpraktijk in Zoutelande. Nu ze klaar is, zou ze graag professioneel aan de slag gaan. Maar de gemeente Veren wil er geen geld voor uittrekken. Die zegt dat er al voldoende begeleiding bestaat. Wat is het gevaar van als je niet goed rouwt, niet goed je verlies verwerkt? Dat je echt helemaal vastloopt. Jongere mensen die dan helemaal niet meer naar hun werk kunnen gaan. Oudere mensen die vereenzamen, echt alleen blijven, heel verdrietig blijven. En zelfs tot dat ze echt doorverwezen moeten worden naar de GGZ of zo, dat kan ook. Je hebt er toch heel veel baat bij om je verdere leven weer op te pakken. Dag. Ik praat erover verder met verslaggever Marieke Kerklaan. Ja, die proef is dus succesvol, zo te zien. Toch wordt er geen vervolg aangegeven. Hoe zit dat? De gemeente Veren zegt dat er al bestaande hulp is. Denk aan gesprekken die je kunt voeren met praktijkondersteuners bij huisartsen, maar ook met hulpverleners van welzijnsorganisaties. Maar deskundigen die zeggen dat hulp bij rouw en verlies toch echt een vak apart is. Ik snap het aan de ene kant. En aan de andere kant is het ook een onderwaardering. Want we zien dat de hele hulpverlening dichtslipt, dat de GGZ dichtslipt omdat er veel te veel mensen zich aanmelden. En heel vaak begint dat met verlies, wat mensen maar met zich mee blijven dragen. Dus tot het moment, en je ziet het in Gorinchem is er een prachtig project weer gestart, dat gemeentes eindelijk snappen van, we moeten er iets mee. En meer als alleen maar, nou dat kunnen vrijwilligers ook. Dus u zegt, neem het alsjeblieft serieus. Neem het serieus en hoe je dat dan moet doen, dat is aan de gemeentes, dat is niet aan mij. Ja, en niet goed omgaan met rouw kost dus ook heel veel geld. Maar hoe zit dat precies? Het kan echt om miljoenen gaan. Hè. Denk om een man die thuis komt te zitten omdat hij het verlies van zijn vrouw niet goed aan kan. Die langdurig, dan kan het gaan om langdurige en ook hele hoge ziektekosten. Denk aan iemand die uiteindelijk inderdaad in de GGZ terechtkomt, te maken krijgt met psycholoog, antidepressiva, medicatie. Dus het gaat echt om behoorlijk veel geld. En daarom denk ik ook dat het goed is dat die gemeentes gaan kijken of ze dat inderdaad nu goed kunnen gaan oppakken om erger te voorkomen. Dus de gemeentes zijn aan zet, lijkt me. Ja. En die Lianne Minderhout, stopt zij nu ook met haar werkzaamheden omdat die proef stopt? Nee, zij zegt ik vind het werk te belangrijk om ermee te stoppen. Dus zij blijft het doen, maar dan wel vrijwillig. Dankjewel. Er komt toch geen hoger beroep in de zaak over de moord op Tim van der Steen. Het Openbaar Ministerie trekt het in. De oudste dader, inmiddels 18, kreeg 2 jaar cel en tbs met dwangverpleging volgens het volwassenenstrafrecht. Het OM is bang dat bij het Hof alsnog het jeugdrecht wordt toegepast. De 15-jarige Tim uit Middelburg werd door 2 jongens doodgestoken na ruzie over geld. Een batterij ter grootte van een zeecontainer komt te staan bij dit bedrijventerrein in Tholen. Het is goed voor het opslaan van de opgewekte energie van 500 huishoudens. De batterij is een tijdelijke oplossing voor het overvolle stroomnet in de regio Tholen en Schouwen-Duiveland.
Dus voor de kleinverbruikers borgen we hiermee dat die gewoon zeg maar door kunnen. Dat die rustig kunnen slapen en ook gewoon die zonnepanelen op hun dak kunnen zetten voor hun eigen doeleinden. En op het moment dat we dus meer dus nog meer van dit soort contracten tekenen, dan kunnen we ook inderdaad die grotere initiatieven ook perspectief bieden. Want die staan in de regio nu op een wachtlijst, omdat het net gewoonweg te vol is. Het is de eerste batterij in Zeeland die tussen het stroomnet geplaatst wordt. Ook de komende tijd worden op een aantal Zeeuwse basisscholen gratis maaltijden uitgedeeld. Volgens onderwijsminister Wiersma is het project een succes. En ook de Zeeuwse archipel Scholenkoepel zegt dat de maaltijden onmisbaar zijn geworden. Volgens directeur Zielstra gedragen kinderen zich beter in de klas en kunnen ze de lesstof beter tot zich nemen. De minister verlengt de subsidie voor de schoolmaaltijden en wil de groep scholen die de maaltijden krijgt fors uitbreiden. De bouw van Waterzande kan beginnen. Het dorp dat moet komen in Perkpolder, op de plek waar vroeger de boot aankwam. De Raad van State heeft de bezwaren van de stichting Schone Polder van tafel geveegd. De stichting strijdt al jaren op allerlei manieren tegen waterzande. Het draait dan vooral om de grond die gebruikt wordt om de boel op te hogen. Die zou vervuild zijn. En er zou te dicht bij natuurgebied gebouwd worden. Maar nu kan toch echt begonnen worden met de bouw van de eerste 85 woningen. Schone Polder heeft al aangekondigd door te blijven procederen, tot frustratie van de projectontwikkelaar en alle kopers. Voor het eerst in bijna 40 jaar zit er weer een handballer uit Zeeland bij het Nederlandse team. In de jaren 80 stond Ron de Jonge uit Vlissingen meer dan 100 keer onder de lat bij Oranje. En zijn opvolger heet Thomas Houtenpen. Hij komt uit Middelburg. Een kennismaking. Handbal is eigenlijk voor mij echt alles. Ik wilde echt doorbreken, ik wil prof worden en ik ben er wel aardig op weg. Een van mijn doelen is dus bij het Nederlands handbalteam spelen en ook echt belangrijk gaan worden. Nu heb ik natuurlijk nog een relatief kleine rol. Ja, de eerste grote stap is gezet. Dus dat voelt supergoed. Het pas 20-jarige handbaltalent werd vorige maand opgenomen in de voorselectie van het grote Oranje. Toen daarna de definitieve selectie bekend werd, kon de vlag echt uit in Huizen Houtenpen. Ik was nog aan het gooien, wat extra aan het trainen, zeg maar. En toen kwam een andere Nederlander, Niels Verstijnen, kwam toen de hal inlopen. En die deed iets heel serieus, weet je wel. Dus ik zei van, wat is er nou aan de hand? En toen hij zei, ja, ik wil je feliciteren, je zit erbij. Dus ik was natuurlijk super blij. Hij doet en laat veel voor het handbal. Al op jonge leeftijd verhuist Houtenpen uit Middelburg om zijn sportieve droom na te jagen. Inmiddels woont hij in Duitsland, waar hij speelt bij TBV Lemgo. Nou, wat scheelt is dat ik al heel vroeg uit huis ging. Ik heb dan op de handbalacademie gewoond op Papendal. En dan woon je al heel vroeg alleen, dus daaraan raakte ik wel snel gewend. De cultuur is wel iets anders in Duitsland, daar merk je echt wel verschillen in. En Lemgo, waar ik nu zelf woon, is niet zo'n grote stad. Er is niet zoveel te doen, er is weinig afleidingen, maar het draait allemaal om handbal. Onlangs debuteerde Houtenpen in de Bundesliga. De Duitse competitie wordt gezien als de sterkste ter wereld. En dus stond Houtenpen al een poosje op de radar van bondscoach Olsen. For me, it's one of the most talented players what we have in the Dutch handball right now. So for me, it's really interesting for the future. Like I said, I know he's working hard to develop himself in physical in the handball way. He's a really interesting guy, especially for the future. But I'm quite sure that we will see him in the national team quite soon. Nederland speelt deze week 2 EK-kwalificatiewedstrijden tegen Kroatië. Houtenpen hoopt op een plekje in de wedstrijdselectie. De bondscoach denkt dat zijn pupil een mooie toekomst tegemoet gaat. Even if we don't will get minutes to play in these 2 games, I'm quite sure that we will see him playing for the national team in a short future. Houtenpen is hoe dan ook al enorm trots dat hij het als Zeeuw tot Oranje heeft geschopt. Het handbal is gewoon niet zo'n supergroot sport in Nederland. En dan merk je ook dat in de kleine provincies dan het handbal niet zo groot is. Alleen om dan vanuit Zeeland deze weg te bewandelen en dan bij het Nederlands team te komen, is natuurlijk superleuk. En daar ben ik ook trots op. Ja, en wil je Houtenpen nou misschien vanavond al in actie zien? Nederland speelt om 7:30 in Eindhoven tegen Kroatië. De wedstrijd wordt uitgezonden op Ziggo Sport. Ja, een witte lente. In maart kan het allemaal. Niet voor niets is de uitdrukking maart roert zijn staart.
De sneeuwbuien van vanmorgen hebben voor zover bekend niet voor veel ongelukken gezorgd, maar vooral voor plezier. Wat is er nou leuker dan het sneeuwgevecht op school? Dit is echt nostalgie. En vandaag kon het. Op basisschool Het Klinket in Koudekerke hadden de kinderen van groep 4 en 5 geluk. Zij mochten als eerst van de school het schoolplein op. En dat resulteerde in, jawel, een heel groot sneeuwballengevecht. Maar ook andere sneeuwpret. Vriendinnetjes van mij die gaan een sneeuwpop maken. En jij niet? Nee. Waarom niet? Omdat ik liever sneeuwballen naar andere kinderen wil gooien. Ik ben vaak gekogeld, maar ik doe niet zo vaak terug. Ik vind sneeuw ook stom, want het komt helemaal in je schoenen en in je armen en dan krijg ik het koud en dat vind ik niet fijn zitten. Ik vind sneeuw leuk om in te sleeën. En in Oostenrijk, dat doe ik ook vaak van de bergen af skiën. Naast heel veel sneeuwpret zijn er ook al Zeeuwen die aan de zomer denken. Zoals hier op het Nollestrand in Vlissingen, waar ze de slaaphuisjes al op het strand aan het zetten zijn. Ja, het is niet echt strandweer, kunnen we zeggen. Merk je er ook wat van, dat het moeilijker is of zo? Ja, qua transport hadden we een beetje problemen, maar dat komt allemaal wel goed. En we hopen dat het nog mooi weer wordt binnenkort. Als je nou in die kraan bezig bent en je kijkt dan om je heen en je denkt, nou lekker in Vlissingen op het strand. Wat denk je dan als er dan toch een soort witte wereld om je heen is? Ja, dat is even een heel andere wereld. Maar goed, het is ook wel een soort bijzonder. Dat maak je ook niet ieder voorjaar mee. En lekker bibberen, heb je handschoenen mee? Ik heb handschoenen bij en ik zit lekker bij de kachel, dus dat komt wel goed. Ja, het weer is dus inmiddels al uitgebreid besproken. Er kwamen wel extra veel foto's binnen door deze fotogenieke weersomstandigheden. Vanavond neemt de kans op sneeuw of natte sneeuw weer toe. En vanaf 8 uur is code geel afgegeven door het KNMI. De temperatuur daalt tot rond het vriespunt, dus let morgenochtend vroeg ook even goed op. Morgen is het gedaan met de sneeuwpret. Dan wordt het vooral in de middag en avond regenpret. De temperatuur stijgt naar 4 tot 7 graden. En dit was Zeeland Nu. Straks om 8:30 kunt u kijken naar een debat met de lijsttrekkers van de Provinciale Statenverkiezingen. Gepresenteerd door Floris-Jan Sietsema en Ariane Laforte. Alle actuele onderwerpen in Zeeland komen aan bod. Althans, vanavond de ene helft en zaterdagavond is deel 2 van dit debat op televisie. Om 8:30 dus. Een fijne avond.